Kijk uit voor de spleet. Kijk uit voor de spleet. Tussen de metro en het perron. Vastelaovesoptoch, die huizen te kan. Al wie verklonen roers, die springen op de wal. Lieve mon amore, mijn leuke man. Dit is even zomer, maar zonder festival. Ik blieb weer ik chérie en zing dan aan die zee. Marie, Marie, o Sittard is niet die Marie, nee wie. Marie, er is nog was en samen die van net. Weet, dat is goed avonds. De lente dansen, jonge chansen met charmant. De lente dansen, jonge chansen met charmant. Je nog in het boot. Ja, van oud is dan. Alleen maar mensen. Er is maar één ding dat moet, dat is olie verhalen. Geef nu, bedankt dat je allemaal even komen. En dan meteen de energieprijs en dan weer een vakje in dat je de Marotte. Dat is ook ongelooflijk. We hebben 3 vaste opleidingen. 2 Eskimo's. 2 penguins. 2 ijskuningen. Een ijsbed. Zo koud als dat. En wat gebeurt hier? Wordt er nu een nieuwe vastgoedkezen. En alleen een nieuwe
Maar als je ook bedenkt, het hoofdliedje klinkt en het terrein de strakjes met doorzingt. De glazen in de lucht. Kom maar, kom maar. Allah, de Marotte, al van zingen en vochten. Die dag altijd wordt naar gang. En dat gewoon. Ja, ik wil je toch compenseren. Dat is een moeilijke tijd voor ons allemaal. We kunnen in de betalen. 5 minuten douchen meer morgen niet, maar voor mij krijg je gratis in de douche. Welkom weer van leuke donatie van u. Snap ik de beurs? Hoge aan moeten daar, snap ik de beurs. En boven de volkstammigen in de beurs. Zoals die nog jarenlang zo door de Zittesje optocht waage kunnen trekken. Zat met
Blijf jullie langs de kant. Hier kunt de collectewagen van het Optoch-comité. Vanaf de beurs. Onder hen doet het daar. Heb ik eens een kruidje met naar de wal. Dan graven de ganse stal om met zijn motor. Wat dan beste?
Maar even vasthouden. Kom maar. Hey, kom maar. Hey, hoppa. Hey. Hop. De hel! Van de hel! Is de hel! Is de hel! De hel! Van de hel! Ja, dames en heren, je hebt natuurlijk een zachte harmonie verwacht. Maar Sjtadsprins zo'n stad werden. En daarom is dit al de eerste showband Vastelaovesoptoch. Gelijk met varkensblazen wordt gevecht, er wordt gezongen en geslacht, gedans, besneden en de nacht. Dat vastelavond vieren, dat woont we toch zo gek. Gaat chansen en al horen, dat woont we toch met keer. Dan schooi weer door het stadje, met eters leert de vaart. Eén vals met Herm en Nieke en gaat gekke erachteraan. Brandt nog leeg, dan trekken weer naar binnen. Dan wordt de bankers op de tafel staan. Brandt nog leeg, dan trekken weer naar binnen. Dan heb ik zin erin nog lang niet weg te slaan. En die glaasje wordt gelijk met varkensblazen, wordt gevecht, wordt gezongen en geslacht, gedans, besneden en de nacht. Studie en gebrasje, maar jongen wordt te druk. Met varkenskum en wassen, voor Pina van mijn kruk. Het is bijna afgelopen, Kurtje dat is toch zin. Dus trek maar aan die bal, dan kunt de allerlaatste ring. Je weet van de Optoch. Hij is weer in de Zittesje.
De motor der moet draaien, de spuiers pakt met één. Doe winst en dag van zooien en dat olie bezij. We trekken door de straten, wat hier is alles kits. Maar wie is de koning van ons is de dag van onze wits. Wat ik weer naar binnen. Een elektrische deur. Ik blijf bij je toes om te denken. Wat trek je weer naar binnen? Dan roept de pasjes op de toverstaf. Of heb nog leeg, wat trek je weer naar binnen? Vanuit de zin die nog lang niet bij de slag. Want dan die klasse wordt gelegd, het vaak is niet zo dat je weer nooit te zoeken aan de slag. Dat is dus meer in de nacht. We willen er af, en we worden ook niet meer. Dan staan we hier, zie en zie, en zoeken lever met die vlie. Neem het zelfs mee wie. Heb ze ook zo net in om te dansen. En kent ze niet stil wie te staan. Heb ze ook dat gevel om te chansen. Dan komt middels met en opkomen. Met die handjes, weet je, alles niet te zeggen.
Hallo, hebben we nog allemaal zo verschrikkelijk geweest. Wat fijn dat je er allemaal zit. Schilderen gezegd. Daar wordt met het vloed een klein wegenstukje goed. Links en rechts gaat op en gevecht. De optocht hij ging trekken op wat linkt hij wagen fijn. Maar op de maatje komen veel de ganse graven heen. Het houdt zo en de zin. Die houden stoppen willen geven. Ja, nu ben ik goed gelost. Wilt je de blankjes met me goed te zetten? Alsjeblieft. Goed verzorgen, hè?
Meneer Geert zit van Boevan aan. Ja, dat helemaal niet. Ik denk dat hij van Boevan zit. Dus dan zit hij ook in de regen en een kentje zuin met 4 voeten op de grond. Ja jongen, dat is goed. Hier loopt ze met gemaakten op de goed. Doe kiet. Nee. Kun je nu een hondje zien? We gaan goed. We gaan gewoon een hondje zien. Ja. Waar is ze? We gaan hier moet ze een hondje zien? Ja, we moeten een beetje door de Chinees. Ja. Zitterd in de jungle van Zitterd. En ben nou even op Ojem komen. En dadelijk komen we een gaas geven. Lordig huren. Voor LNP. Dan denken we erop. Het is gezellig toch bij die mannen en vrouwen. Kom gezellig bij ons. We gaan nog één keer Ojem halen. Er is maar één ding dat wordt, dat is in de jungle. Door leeft daar dan. Door de gulden. Heel LNP dat zit er niet. In de jungle van Zitterd. Misschien kent u ons dansje niet. Misschien wel. Zo gezellig met dansmet. En leuke geuren. Leuke museum.
Meneer, is weer niet meer te betalen, hè? Hier, dat is hier rekeningen. Ja, dat is betalen.
slag. Want met dit lesje wordt je leven zegt het wazen. Wordt je vecht en wordt je zongen en de zwakke dans besmitten in de nacht. De klokjes strak nog om het gaan. Zetten weer de blankjes op het buiten. Ja.
In de foyer van Lies, dat waren Sies, een echte Sies. Maar toen ze wist de enke kon, dat waar gans Gries. En zo komt dan de tweede mars in de foyer van Lies. Wat is er met de wereld? Is die foyer, is die foyer. Wat is er met de wereld? Daar zit het jaar weer vries in de foyer. Wat is er met de wereld? Is die foyer, is die foyer. Wat is er met de wereld? Daar zit het jaar weer vries in de foyer. Het tweede veugeltje van Lies geluid met dat het toch zo bekend gezicht. Het is het papegei. En dan zullen we kennen aafgesjlaote, aafgesjlaote. Geurigheid. Aafgesjlaote, ja, zo wordt het. Wat een show vandaag, wat een prachtige optocht. Wat fijn dat je allemaal gekomen bent. Hier op de grote kop van Zitterd, prins Ruud II. En morgens heren, voorzien ook prins Ruud II. Want hij heeft de appelsine Van Zitterd is de chansonnier van Zitterd. Met deze prachtige intocht van zijn oog prins Ruud II. Hou aan, maak aan en hou op je omdat de 3 dagen vastelavond is. De gesneden motor, passen alle